Oh, ik ga hem even ontvullen. Oh, ik denk ook. Ik kan er ook nog op. Ja, we. Maar nog wel even serieus dan. Als je laat is, zeg. Ja. Dit is toch schattig, moet ik dit tafeltje met die kleurtjes, dat is hartstikke leuk. Very narrow here. Fantastic landscape.
Ventoux. Very famous in the Tour de France. But instead of doing a bike, this one goes way easier. Station on the top. A lot of people call it a landscape like if you're on the moon. Power. I'm doing this on KTM power. Careful here, all those bikers, cyclists, walking. Yeah, I can understand that. This is tough. Not for me, but for the cyclists, this is tough. Ja, inderdaad. Vorige keer zijn we hier geweest, konden we niet verder. Ja, dat weet ik wel, maar dat een restaurant, dat wist ik niet zeker meer. Boven nog een tentje op. Ja. Nou, dan heb je mazzel. Dan heb je mazzel, want ik heb hier wel eens ontzettend van blauwbekken. Ja, is wel mooi. Is wel mooi. Ja, mooi, hè? Au sommet du Mont Ventoux, 1910 meters above sea level. Beautiful. Ja. Ja, die dingen eventjes iets daar neer. Maar daar bovenop hebben we ook een parkeerplaats. Daar, prima, dan zetten we ze daar neer. Uitstekend.
Perfect. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see from up here. Border with Spain. It's actually nothing. A little bit of a waste of time, but this is the border with Spain. So it is still necessary to put the bike down and make some pictures and do a little bit of filming. All good, Mike?
cows on the road. Cows on the road. Ja, wat? Hij heeft niet gefilmd. Nee.